Vandaag hebben we het 50-jarig bestaan van de Ichterschool in Gietjerk gevierd. Het is een hele mooie voorstelling die de kinderen vanochtend door middel van workshops in elkaar hebben gezet. En vanmiddag hebben ze het opgevoerd voor juf Boukje, die ook afscheid neemt. En voor mij. Daar wil ik iedereen heel erg voor bedanken. En we hebben nu nog een gezellig moment met de ouders. Een kopje koffie met iets lekkers erbij. Het is een hele mooie dag geweest. Iedereen hartelijk bedankt. Ja, die vinden het maar saai. Het stinkt in de gevangenis. Het is warm. Ze zitten dicht op elkaar. En ze willen er eigenlijk gewoon heel graag uit. Gelukkig zijn ze allemaal heel erg slim. Dus ze gaan even met elkaar in overleg. Een heel diep overleg over hoe kunnen ze nou die gevangenis ontsnappen. Nou, ze lijken wel op ideetjes te komen, maar hé, opeens ziet iemand daar iets. Ze zien dat de politieman ligt te slapen. Ze bedenken een plannetje om toch misschien de sleutels te kunnen pakken van de cel. Ja, en dat doen ze op een creatieve manier. Oeh, hij wordt wakker. Oh, niks aan de hand. Boom! Weg met die muur. En Megaman die had hulp van... Verklappen wat erin zit. Van tevoren. Ik moet het even uitleggen. Er zit namelijk een kaart in. En in die kaart zit een USB-stick verstopt. Want we hebben allemaal voor jullie een afscheidsfilm gemaakt. Met allemaal afscheidsgroeten en wensen. Zodat je die thuis nog een keer rustig kunt bekijken. En misschien niet alleen vanavond, maar misschien volgend jaar ook nog een keer. Of over 2 jaar dat je denkt, hé, hoe was het ook alweer met mijn afscheid? Dus juf Boukje, voor jou een afscheidsfilm van alle kinderen. En juf Willy, voor jou ook. Wat leuk!